Goedemiddag. Welkom bij Snurnie Friesland. Het is Jelvertraaien. Maar een zekere onregelmatige regelmaat hebben wij even contact met Wilfred de Jong. En dan gaat het altijd over de sterke jerkers. En nou en dan een meldt Wilfred hem even enkele is in Engeland op vakantie. Ik kan toch wel even wat vertellen. ja, zit je daar om Nederland. Ja, ik moest er direct in krijgen dat brief van. Ik denk, ja, de sterke jerker die ging ooit de Theems op. Ja. Toch? Dat die wel zeer symbolisch was van die. 1976. Ja, precies. Ja. En die sterke jerker die is nog altijd actief. Maar dan moet ik even zien, want er is van alles aan de hand. Er is een nieuwe single uitgebracht, maar het is een oude single. Ja, het is eigenlijk een bewerking van het oude nummer wat we in 1976 gemaakt hebben over sterke jerken. Ja, dat moest onderhand eens een keer in een nieuw jasje. En dat is dus nou gebeurd. Er zit een mooi verhaal aan vast. Want Johan Voors, onze voorzitter, die had een tweede huis in Spanje. Ja. Daar treft hij een paar Nederlanders, waaronder één Leeuwarder. Die bleek in een band te spelen. En hij al pratende zei hij, God, hebben jullie wel eens een hit gehad? Nee, nou wij wel, zei hij. Ja. Dat maakte die man nieuwsgierig. Ja. Toen ze dat nummer hoort hadden, had Johan gevraagd, jullie zitten in een band. Die band is internationaal, want de gitarist zit bijvoorbeeld in Zwitserland. Er zit in Nederland, er zit in Spanje. Kunnen jullie hier een nieuw nummer van maken? En die uitdaging die ben ze aangaan. En dat is een hardrock band. Ja. En ze hebben een hardrock nummer gemaakt, baseerd op dat oude sterke jerken nummer van 1976. Wat ik me dat noemen Stuart, ik denk, zo, holy cannoli. Ja, maar voor ze het ook mooi. Ik mag er dus wel sterk om wennen, maar het heeft in elk geval een volstrekt eigen karakter. Nou, maar dat is misschien een eufemisme voordat ik het misschien net zo mooi vond. Maar ik kreeg er kippenvel van toen ik het voor het eerst hoorde. Ja, nee, het het wel wat. Het komt ook wel binnen. En dat is eigenlijk wel weer wat past bij de sterke jerken. Hè. Dat nummer het is op mij. Wat is dat? Uitbracht of publiceerd gewoon op YouTube? Wat is dat gek? Ja, tegenwoordig breng je het niet meer uit. Hè? Nee, vroeger dan kwam je maar een singeltje en dan kreeg je zo'n mooi. Ja, precies. Zo ben je begonnen met het singeltje. Een origineel plaatje, een vinylplaatje, 45 toeren. Ja. Maar ja, tegenwoordig dan komt het inderdaad op YouTube of op Spotify. En daar wordt het dan plaatst. Ja. Maar echt fysiek kopen in de winkel, dat zit er niet meer in. Nee, dat zit er net maar in. Nee. Wij hier vorige week contact met Jeannette Wilkes, die bij Poort in de plaats het gezicht van Poort. Ja. En wist je trouwens dat Jeannette Wilkes verantwoordelijk is voor de hit Weekend van Earth and Fire? Nee, dat wist ik niet. Dat is echt weer. En hij zit nog op het programma, want Uus Waarman die wil hem graag jaren. Dat is een heel mooi verhaal. Moet ik toch even vertellen? Ja, vertel. Want Jeannette die wie fanatiek in het belustering van al die muziek die ze verkocht. Die wordt witte, hè? Ja. Witte. En toen ziet ze jongens uit Night of Tijd, werden ze boven die zaak van Poort. Op de voorstrek. En dan pakten ze al die LP's mooi uit de winkel in die naaien en begonnen ze te draaien. En toen hadden ze dat weekend, dat bekende introotje, dat, hè? Ja. En ze zei, dit is de hit. En toen had ze de platenmaatschappij gebeld. En die zei, nee, die platenmaatschappij, nee, we gaan een ander nummer uitbrengen. Moet je niet doen, zei Jeannette. Vergissing van de platenmaatschappij. Ja, dat komt vaker voor. Ja, heel vaak. En Jeannette zei, moet je niet doen. En ze hebben het net in. Dat is een internationale hit worden. Jazeker. Het is eigenlijk de hit van Jeannette, zeg maar zeggen. Oh, wat geweldig. Maar dat geheel terzijde, dit is de hit van Sterke Jerken. Sterke Jerken. Zullen we eerst even luisteren? Zullen we dat even Oké.
50 jaren later is het weer zo laat dat de Jerkevier zo mooi te water gaat. Het doel is nu geen land of zee, maar plastic zoek, ja weg ermee. Met jong en oud, nu terug op wat en meer. Nog steeds het avontuur, dat geldt voor elke keer. Als de zeilen weer de mast ingaan, de geest van Jerke blijft bestaan. Sterke Jerke, dat heb je knap gedaan. Sterke Jerke, jij blijft voor ons bestaan. Jij blijft voor ons bestaan. Nou, ik moet zeggen, Wilfred, ik heb hem nog voor de tweede keer het begint te beklijven, hoor. Hij begint te beklijven. Ja, het begint te wennen. Ja, nee, wel lekker. Ja, wel lekker. Nou, ik moet... Ja, ach, jongen, ik ben een vroegere collega... Ja, maar dat is toch wat ouder keer. Precies, een vroegere collega die beschuldigde mij altijd van inert gedrag, omdat ik tot diep in de maait nog maar de winterjas naar de werk kwam. Dat komt niet goed met mij. En ik moest zelfs wennen om Paranoid van Black Sabbath. Dus dacht, en dat is helemaal goed komen. Dus. Ja, nou, we zijn een dikke klapper geweest. Ja. Mooi man, de sterke Jerke. Wat heel leuk is natuurlijk dat er een moderne versie van u gebracht is in Zuid. Ja, en dat internationale vind ik ook zo leuk. Ik bedoel, een Zwitser, Spanjaard, de Nederlanders. Het is hier in Leeuwarden is de tekst ingezongen door Eline Rijtsma. Dat is een dochter van Matne Rijtsma, een van de sterke Jerken. Bemanningsleden, een van de oude club noem ik maar. Een van de helden, hoe moet je het noemen. Het is in Leeuwarden dus ingezongen in de Oyo Sound Studios. En tenslotte in Brabant nog eens een keer mixed. Het is zo'n verhaal wat er in dit nummer zit. Ja, Oyo Sound is van Frans van den Borg, hè? Nou, die heeft ermee te maken, laten we het zo stellen. Ja, hartstikke leuk. Mooi. Het is wel Leeuwarden dat aan heel jou ook wel weer makker wordt. Dat heb ik wel weer wat. Hè. Nou ja, de Jerke is naar Skilge. Wat doet ze op Skilge? Ja, ik heb van de week nog even contact gehad hij is overgestoken naar de Schelling. Ik wist dat niet. Ik zag het. Ik denk, waarom? Nou, het is meer omdat hij toch werkloos in Harlingen lag. En op de Schelling bij de zeevaartschool. Er zijn een aantal jongeren van de zeevaartschool, de Next Gen, die er wel op varen willen zijn. Nou, gooi maar in de haven van de Schelling. En als we dan weg willen, het is een keer knap weer, dan kunnen we misschien even naar Texel of naar Vlieland. Ja, dus vandaar dat hij de komende week daar... De Jerke moet net stillezen. De Jerke moet aan het werk wezen. Je moet plastic soep pakken. Nou, we pakken zelf niks. Ja, als we tegenkomen, pakken het wel natuurlijk. Maar het is meer het onder de aandacht brengen van. Ja, dat bedoel ik. Dus ja, zolang je varen kan, en dat kan dus nou nog steeds, ja, dan doen we dat. Ja. Nou, wat mooi. Nou ja, en dan, ik heb van Amerika, er is financieel nice van de sterke Jerke. Behoorlijk. Dat mag je zeggen, of niet dan? Ja. Mijn hemel. Ja, dat dacht ik ook. De doel is waarschijnlijk op die €185.000 die we van het Waddenfonds... Ja, doe ik zeker op, ja. Ja, dat was een tegenvaller. We hadden nog 186 gerekend. Maar dat is een grapje. Nee, wat een bedrag, zeg. Onvoorstelbaar. Ja. Dat bedrag, die 185.000 die beschikbaar stelt voor DOC 5, waar we een kijk- en doe-centrum... Ja, in Harlingen, hè? In Harlingen, waar een kijk- en doe-centrum is ingericht. Waar mensen welkom binnen om daar langs te komen. Niet alleen bij ons, maar het is een soort creatieve hotspot, noem ik het maar. Waar dus ook sterke Jerke een grote ruimte kregen het om voorlichting te geven, om dingen te doen daar. Je kan met plastic wat opgeraapt is op de Schelling of in Harlingen in de haven, kun je zelf wat creatiefs doen. Daar hangen beeldschermen waar je van alles mee doen kan. Kortom, er is heel veel te doen. En daar is dat geld voor beschikbaar steld. Ja, hier is het correct voor Next Gen. Dat is die mijn brikken, hè? Ja. Lukt dat? Ja, dat lijkt te lukken. Ja? En daar ben ik zo blij om, Geert. Want ik bedoel, toen wij in 2018 op Bonaire zeiden, we gaan Sterke Jerke 4 bouwen, zeiden we willen een stokje overdragen. Ik bedoel, toen waren we al oude knarren, we zijn al 6 jaar verder. Het is de bedoeling om die Jerke inderdaad over te dragen aan de next generation. Ja. En, nou, die begint behoorlijk op te staan. Daar ben je zo blij mee. Ja, natuurlijk. Dat is hartstikke mooi. Nou ja, er komt nou een titel, dus zeiden ze het al, het kind nog zolang het kind, maar ergens houdt het op in de komende maanden. Ja, in de winter is het natuurlijk niet te doen op zo'n ding. Dus, en waar is hij dan? Is hij dan in Harlingen of is hij hier? Of, maar ik denk zelf dat hij in Harlingen liggen blijft. Maar ook in Leeuwarden zou die leren kennen. Daar hebben we lichtplaats. Maar ook in Harlingen. Ik bedoel, de gemeente Harlingen is ons zeer
zeer trots op ons en zeer blij met ons. Die doen van alles voor ons. En hebben een prachtige lichtplaats gegeven. En dat waren voor ons ook 185.000, ongelooflijk. Maar het is in een wat andere verhouding, maar eigenlijk misschien wel leuk. Want er ben ik een aantal Rotary clubs die hebben een golftoernooi gehouden bij Lauswold. Ja, klopt. 4 Rotary clubs die vorig jaar ook al. Toen hebben we daar ook al bij Lauswold een golftoernooi gehouden. Daar hebben we een mooi bedrag van gekregen destijds. En dit jaar hebben ze weer gehouden. En 4750 euro voor Sterke Jerken. En ja, daar ben we natuurlijk meer dan blij en trots op dat we dat voor ons doen. Want we hebben het wel vaker over financiële zaken horen als het om de Jerken gaat. En dan wist we moeten sponsors hebben, we moeten dit hebben, we moeten zus hebben. Het valt niet mee. Maar nee, het valt ook niet mee. Had ik dit soort bedragen, show, dan denk ik van maar even duidelijk wees, die 185.000, dat klinkt natuurlijk veel. Dat is ook heel veel, maar dat is wel geoormerkt. Hè? Dat mag we niet gebruiken om de verzekering van de Sterke Jerken of een motor te vervangen. Ik noem maar wat. Nee, dat is puur en alleen voor DOC 5. Voor het Kijk en Doe centrum. En die 47.500 van die Rotary clubs, die kunnen we weer investeren in Sterke Jerken. Bijvoorbeeld met varen, met jongeren. Nou, hartstikke mooi. We hadden gewoon contact door. Misschien van het winter een wat minder, maar dat is van de maart die het weer begint. Dan hebben we het er weer over. Kistouw, overigens, het nummer van de Teddy Bears. To know him is to love him. Jazeker, het gaat over Phil Spector. Hè? Het over Phil Spector? Nou ja, het gaat over de vader van Phil Spector. Ja, die tekst staat op het graf van de vader van Phil Spector. To know him is to love him. En Phil Spector heeft daar een nummer over gemaakt. En de Teddy Bears, die hebben een hit met gehad. Prachtig nummer. Prachtig. En Sjoerd Bloemhoff, die woorde dat vorige week jaren. Toen moest ik zijn Sjoerd zeggen, het is jaren 80. Dus na je weken. En die vreeg het hem nou om.